leeft Vassilovens vriend van Landgraaf. Ja, hij steunt vandaan. Op dit moment geen Vassilovend. Maar Vassilovend is het wat voor eigenlijk het ganse jaar niet alleen aan denken, maar ook het ganse jaar aan proeven en veulen. Want ja, van Landgraaf, die lui, die houden gewoon van Vassilovend vieren. Dat zie ik. Dat zie ik overal wanneer ik ergens op bezoek ben en op bezoek mag zien, samen met het college. Heel mooi om dat te zien. En nou ja, dan moet je gewoon denken, we sluiten het gewone jurken over. We weten waar dat ligt. En volgend jaar, vol ramidami. En dan gaan we er tegenaan. Vassilovend is niet alleen voor nu, dat is niet alleen voor morgen, maar dat is voor immer. Schoenen Vassilovend toch gewoon. In ons dorp kunt je rennen, dit moment speciaal bij. Want met Vassilovend delen viel het gevoel van vreugd met die. Overal is eensgezindheid, weer de kappen opgezet. Weer het lader vreugde nemen, kunt vier samen dan op pad. Dat het beter is te blijven en te kijken naar de wereld. En misschien werd toch het wakker in ons lief ons nog het op. Want de carnaval die gaat ons van alleen Nederland toch op. Gezondheid had de Limburg Wallenieren. Bist wir samen so wie vroeger, fest van Spaß weer gerne vieren. En in ons hart zijn ziel verbonden.
Ik wens zich een schöne vastelavond. Laten we daarop uitbrengen. Drijkrachtig, Landgraaf. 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 Ja, dat is goed. Ja, is dat goed? Het ziet een beetje komisch uit.